Hey, het is ik. En ik ben een echte kutzus. Goedemorgen! Prinses! Prinses Luna! Ben je wakker? Zeg je goedemorgen? Goedemorgen, te zeggen. Oh, oké, ja. Beste mensen, wij hebben dus de skeerste straat van heel Skerelbeke, allee ja, Harelbeke. En ze is nu nog erger, want ze hebben like random de straat uitgehaald. Ziek. Ja. Dus ja, onze straat is weg. En grappige anekdote, onze straat was de laatste straat in Harelbeke die in kasseien lag. Het is de oudste straat van Harelbeke. En raad een keer, ja, onze straat heet de Nieuwstraat. Mooi zo, Harelbeke. Prachtig. Wat doe je? Nou, dat heb ik beloofd dat te doen. Dat gaan we maken. Oh, sorry. Ik heb een dikke buik. Stop. Oké. Ik ging ze normaal kleertjes aan doen, maar ze hebben dus toch haar pyjama aan. Dat is zijn favoriete pyjama, dus ze heeft dat weer al aan. Ja, ze heeft ook haar pyjama nog aan. Mijn lievelings is een groene. En Noah is een fan van Roma. Ja, maar dat boeit niemand. Oké. Voordat we beginnen, wij hebben vandaag huisregels gekregen van Smeermama. Als het te koud is, moet je maar de chauffage aanleggen. Op de eerste knop links duwen. De tweeling eet vanmiddag hamburgers. Je mag er mayonaise en ketchup op doen. En voor jou is er lasagne. Ze mogen, als ze dat vragen, en als ze heel extreem flink zijn, een yoghurtje of een koek. Roep niet vandaag voor de buren. A-U-B in hoofdletters. Dus vandaag roepen we niet. Oké? Of anders kan mama ons buik kan snijden. En als laatste, wees alsjeblieft lief voor elkaar. Die regels, boeit niemand, nee, niet waar. Zoals dat jullie zien heb ik vandaag geen make-up aan. Zoals jullie weten ben ik ook een beetje gestopt met make-up te dragen door de week. Zeker dat ik moet gaan werken. En dus vandaag heb ik geen make-up aan. Nog niet. Dat zal veranderen. Ik heb gevraagd op Snapchat om van alles door te sturen van ideetjes. Zit mooi hier. Pootje. Brave hond. Iemand dat stuurt, laat ze uw make-up doen. Ik heb dat al met haar gedaan, ik heb haar make-up gedaan en zij heeft dan mijn make-up gedaan. Maar Anne was zo jaloers dat hij daar ondertussen al een half jaar zit over te zagen. Dus vandaag is de dag dat ook jij mijn make-up mag doen. Ah, hier flink op het stoeltje komt zijn. Ik heb hier vandaag een deel van mijn make-up dingen mee, een stukje. Maar ik ga ze niet met mijn gewone make-up laten doen, ik ga ze cheap as make-up doen. Dus ik heb mijn goedkoopste paletjes gepakt, dat ik toch niet veel gebruik. Ik heb 30 paletjes en daar zit er altijd wel een paar tussen dat je gewoon gekocht hebt voor één kleurtje, maar nooit gebruikt. Meisjes, jullie vielen mij echt wel. Ik ga mijn neus gaan sluiten. Dus we gaan even kijken wat mogen zij vandaag gebruiken. Ik heb hier een tasje vol. Eerst en vooral om te beginnen, zodat ze niet in mijn haar zitten, ga ik haar naar achter doen. Oh yeah, totally not sponsored. Nee, echt, ik ben echt niet gesponsord. Doe mij niet! Ja, de mascara laat ik jullie eerst en vooral niet doen. Dus dat ligt wel aan de kant. Besef, dat is nog maar één tas make-up. Ik ga mijn gezicht in twee verdelen. Voilà, mijn gezicht is in twee gedeeld. We gebruiken deze voor de foundation open te smeren bij Noah. Noah mag met de spons werken. Lona, voor jou, ik ga er een beetje op mijn hand doen en dan moet je goed. Noah, mooi heel gezicht. Hè. Ja, niet op mijn oren, hè. Lona, nog nodig? Ja. Allee, maak me dat ik op Donald Trump leek of zo. Dat is een voorbeeld. Oké, Noah, stop maar met de foundation stick en smeer het maar ook met de spons. Dan moet dat ik op dat ik 30 kilo aan heb of zo. Dat zeg ik er nooit zoveel. Maar deze is wel veel te bruin uit. Ziet er veel te bruin uit? Nee. Dus Lona gaat een contour stick gebruiken en Noah gaat een contour poeier gebruiken. Wauw, deze kaaklijn, jullie beseffen niet. Dus dat ik morgen gaan werken. Eigenlijk valt het wel nog mee. Highlight doen. Nee, highlight! Wat is highlight? Pipi. Ja. De stift is normaal voor aan de ogen, maar wij gaan het eerlijk gebruiken. Dat dient daar totaal niet voor, maar oké.
Jullie zien dat waarschijnlijk niet, maar oké. Deze ga ik dus echt niet aan me geven. Sorry. Oké, maar nu zie ik er echt nog stap uit, vind ik. Eigenlijk valt het echt mee. Jullie hebben het echt nog goed gedaan. Ik vind dat blauw uit. Ja. Weet je wat? Nee, maar we gaan het kleurenpalet gaan halen. Wacht. Ah, mijn voet slaat. Ja, deze wil ik dus niet uithalen, want dat is echt like, mijn favoriet. Wat? Kies maar. Maar, oh mijn ogen! Wil je een beetje? Doe maar. Doe maar wat je mooi vindt. Ik wil wings aan mijn ogen, dus dat zijn zo'n streepjes die hier zo uitkomen. Goed? Welke? Ik heb Neem maar met de potlood en je tekent hier zo een mooie streep. Allee, zo lekker dat mijn ogen vleugeltjes hebben. Je mag een vleugeltje tekenen. Weet je dat je vleugel tekent? Een vleugel, ja. Zo, kijk, zo. Ja, maar doe maar. Doe maar lekker of dat je wilt. Dus Lona ga ik het vandaag laten doen met dit. Wat heb je gedaan? Wat is dat? Oh, een vleugel. Een wing. Dat is zo'n streepje heb ik gezegd. Oei, ja. Jullie, oh nee. Jullie killen mij echt. Lona steekt maar een wenkbrauw. We gaan kijken wie dat er het best doet. Jullie moeten stemmen wie dat er de beste wenkbrauw heeft getekend. Ik wil een dikke wenkbrauw. Een dikke wenkbrauw met een dikke buik. Oh, ik ben ook nog. Zo mooi. Hij had het technisch. Ja. Is het dik genoeg? Een dikke wenkbrauw? Ja. Ja. Ja? Het is grappig. Grappig? Dat is echt een kijk. Oké, van lipstick hebben we hier. Lipstick! Dat is het nu als laatste. Ja. Gaan we dan daarna nog plezier spelen? Daarna wat plezier. Maar gaan jullie geen gewone lipstick? Nee, we gaan naar de specialere kleurtjes. Speciale. Ik heb hier nog lipsticks. Lipstick! Hey Lona, ik doe buiten. Wat? Oké, hij zit ook klaar. Hij zit ook klaar. Ik denk dat we klaar zijn. Zeker? Maar hij zei dat het dit mocht zijn. Maar niet. Ja, het is dik genoeg. Het is dik genoeg. Dat is buiten. Oké, ik denk dat we klaar zijn voor vandaag. Oh. Ja, dat is toch goed. Moet er nog meer make-up op mee gezegd? Ik ben toch klaar? Noah en ik nog meisje. Wat? Maar besef, nu zie ik het nog maar van dicht. Oké mensen, dus bij deze. Dit is mijn make-up look. Oh, zou ik die online plaatsen? No. Nee. Oké, dat is dus... Shh, dat is dus... Maar, zeg stil! Dat is dus de make-up look door Noah. Noah heeft gewerkt met appelblauw zeegroene tinten en een metallic lipstick. En Lona is ietsje donkerder gegaan. Dus dat is mijn make-up look door mijn broer en mijn zus. Oei. Zeker niet prachtig uit. Zou je met mij op date gaan als ik er zo uitzie? Like dan zeker de video. Als je niet met mij op date zou gaan en je vindt dat ik er super lelijk uitzie, like dan ook zeker de video. En als je vindt dat ik respect en medelijden verdien, like dan zeker ook de video. En je vindt dat ik dat goed gedaan heb, like dan ook zeker de video. Weet je wel, like gewoon de video en zoeken leven. Ik vind dat ik er prachtig uitzie. Ik ga vanavond zo gaan feesten. Ik zie er massa snel uit. Blijf daarvan. Natuurlijk, ja, ik zou kunnen vragen, moet nog meer video's maken met de laat het weten. Maar sowieso ga ik nog meer video's met hun maken. Dus mijn broer en mijn zus. Moest je dat nog niet gedaan hebben, abonneer u dan. En ja, ik weet als ik er zo uitzie dat het niet zo overtuigend is voor op mij te abonneren. Maar... Hoi. Nee, kom, gaat er maar af. Gaat eraf. Maar moet opletten met je zus, hè. Kijk wat je gedaan hebt. Mama zegt lief zijn voor elkaar en kijk wat je doet. Ik weet dat je mij nu niet serieus kan nemen omdat ik er zo uitzie. Wat moeten ze allemaal doen? Wauw, het is de eerste keer in de
een video dat je kakkel zegt. Tel maar uw mop. Jantjes had een Hahaha, grappig. Wat is jouw mop? lipstift vies. Ja. Oké, dus al mijn linkjes staan hieronder. Volg mij zeker op Instagram, volg mij op Twitter. Oké. Totdat ik er weer zie, met of zonder mooie Oké, ik denk dat ik nu echt gewoon beter afsluit. Doei! Never ever meet another cracker so frosty.